Hey, ik ben Thierry van BCC Engine. En deze week geven we deze Range Rover een zwart tak, werken we de Porsche GT2 RS af, doen we een grote reclame-wrap op de MAN van Moes en geven we deze Golf R een lakbescherming van XPEL. Check it out! And please, try not to scream like little girl. That's not for my ear. Агента! Давай! Он, блин, ты приедешь!